Sinds de finale van Ringkrieën met de Sterren vorige week woensdag hebben heel veel mensen aan me gevraagd of ik het niet jammer vond dat het afgelopen was. Afgelopen? Ha, dat dacht je zeker. In de komende paar weken kijken we nog eens even terug naar dat evenement. En we lichten de meest spraakmakende sterren eruit om eens te kijken hoe groot het contrast is tussen hun leven dat ze leiden normaal en wie de Ringkrieën met de Sterren. We beginnen hier. Het is 6 uur 's morgens en dit is het enige huis in de straat waar licht brandt. Rhythm by Night. Ik vind dat ik best aardig lekker opgedroogd ben al trouwens. 's Morgens zo vroeg. Erik, goedemorgen. Goedemorgen, Jos. Kom binnen. Dankjewel. Is er al koffie? De koffie is vers gezet. Lekker, lekker. Het is deze kant op, Erik. Dus dit Gaat is het zenuwcentrum van Meteorologisch Zeeland, Jos? Hier gebeurt het allemaal hele dagen, hè? 7 dagen in de week. We begin je vroeg. 4:15 loopt de wekker af, kopje koffie en 5 minuten later zit ik hier. En dan gaat door tot? 8:30 's avonds, want ik heb ook nog teletext te doen natuurlijk. En dat is ook iets wat constant doorloopt. Dus dat is een heel dag. Teletext, internet, televisie, radio. Ja, het hele pakket. Multimedia. Ja. Je ziet er nog opmerkelijk fris uit, moet ik zeggen. Ja, maar ik ben een ochtendmens, dat scheelt. Het was in mijn werkzame leven bij het KNMI ook al zo, ook vroeger uit. Er is een actief neerslaggebied over Nederland getrokken, gekoppeld aan een koufront. En dat hoort weer bij een depressie boven Noorwegen. In een groot deel van ons land is veel regen gevallen. De cijfertjes krijg je later nog wel. Maar in Zeeland viel het allemaal wel mee, wat lichte regen in het algemeen. Vandaag een dag met wisselend bewolkt weer en enkele buien. Een matige tot vrij krachtige wind uit noord tot noordwest en een temperatuur van een graad of 17. Het Ringkrieën staat op grote afstand van je normale dagelijkse leven. Waarom heb je eigenlijk meegedaan? Ja, ik weet het niet. Mark Rijk, de bedenker van het programma, vroeg het mij. En het leek me leuk. Rhythm is natuurlijk een ringrijdorp. Ik ben zelfs lid van de ZRV. En ik dacht, ik moet het toch een keer doen, want normaal kom ik er niet tussen, denk ik. Maar op deze manier is het me dan toch eventjes gelukt. Andere hand links. Oh, sorry. Links, ja? En dan je linkervoet naar boven. Linkervoet naar boven. Ik kom er niet op. Heb eens. Oh, god. Ja. Oh, ja, ik ben nog een oude man. Lekker. Nou, we houden weer. Kant op. Toch te koud. Was je niet bang want het is ook best gevaarlijk? Nee, eigenlijk niet over nagedacht. Ik had nooit op een paard gezeten. Ja, op 2-jarige leeftijd een keer geloof ik. Maar daarna nooit meer. En ik vond het niet echt eng, nee. Goed, ik ben er een keer afgegleden. Gevallen zeggen ze dan, het was meer glijden hoor. Maar ik ben niet bang geweest. En ik vind het jammer dat ik niet nog eens eventjes in volle galop door de baan heb kunnen rennen. Misschien doe ik het nog wel eens een keertje. Eigenlijk heb je niet kunnen vlammen. Eigenlijk niet kunnen vlammen. Ik ben een laadbloeier wat dat betreft. Dus ik pas waarschijnlijk nog tot grote hoogte gestegen. Van Polka? Ja, kom. Het programma heet Ringkrieën met de Sterren. Vind je jezelf een ster? Ik vind mezelf geen ster. Nee. Maar je bent wel een bekende Zeeuw. Is er in die bekendheid iets veranderd? Kun je er iets van merken? Daar is iets in veranderd. Zeker sinds vorig jaar de televisieuitzendingen zijn begonnen natuurlijk. Ik word dagelijks op straat aangesproken over het weer en over het weerbericht op de televisie. Maar ook over het Ringkrieën. Dat was op een gegeven moment zelfs overwegend het gesprek. Ai, en hoe waren de reacties? De reacties op het dorp zeiden ze, dat had je nooit moeten doen. En een hele lieve mevrouw die hier op het dorp woont, die zelf ook ringrijdt, in een sjeesje overigens, zei: Jos, je stopt er onmiddellijk mee. Je dondert er nog een keer af. Echt gebeurd. Ja, ik zou wel even die in eerste instantie die auto lospakken. Een belachelijk hoge fiets is dat, zeg. Ik kan niet eens fietsen erop. Jos, pas op hè. Van mij, je mag ook jij je fiets pakken. Oh ja. Hier. Hoe bouw jij je dag eigenlijk op? Hoe is het leven van de weerman? Ja, het eerste wat ik altijd doe is even naar buiten lopen om te kijken hoe het weer is en of de verwachting van de vorige dag wel is uitgekomen. Dan gaan onmiddellijk de computers aan en ga ik informatie inwinnen. En die krijg ik voor een deel van het KNMI en voor een deel is tegenwoordig op internet ontzettend veel te vinden over het weer. Daar hoef je geen enkele moeite voor te doen eigenlijk. En aan de hand van die gegevens ga ik mijn verhaaltje maken voor de dag.
Eigenlijk hoef je dus tegenwoordig geen meteoroloog meer te zijn, want je kan het zo lezen op het internet. Dat kan, maar wil je toch een goede verwachting maken, heb je toch kennis van de weerkunde echt wel nodig. Want als je een weerzegger bent, zoals weerman Armand Pien dat vroeger wel eens noemde, dan komt er echt niks van terecht. Onze eindigersboeken. En daar komt hij. Ja hoor, hou de land stil, Jos. Richt goed. Ja, hij steekt er. Hij steekt er hoor. En hij... Hoe doe je het? Vind je jezelf als weerwaarzegger? Zit je vaak op het goede spoor of zit je er vaak naast? Ja, zo'n 80-85%, daar moet je blij mee zijn. Een weerman haalt nooit een 10. De eer gered. Fantastisch. Vertel. Wat ging er door je heen? Ja, ik dacht, dit wordt een 0, hè, dacht ik. Maar ik zag hem en ik kreeg een goed gevoel ineens. En ik dacht, Hey. deze heb ik. Zo dacht ik. Proficiat. Dankjewel. Wat is je het meest bijgebleven? Het meeste is me bijgebleven dat het een hele gezellige groep was, met hele aardige mensen. En dat we heel snel eigenlijk een eenheid vormden met z'n allen, terwijl het mensen uit verschillende disciplines waren. En het heeft me nog iets opgeleverd, een fraaie poedelprijs. Kijk toch eens, wat een lieverd. Is dat een trofee om met trots te bewaren? Ja, die bewaar ik met trots. Die krijgt echt een plekje, heeft al een plekje in de weerkamer. En letterlijk hoort hierbij hoe het in elkaar steekt. Want het gehele hart helemaal vast met spelden. Voor de spelden naar het spreken. Het zo gauw niet. Ik denk dat we deze met een Echt waar? Hier is het snoertje, Bas. Alsjeblieft. Kan niet zo ver naar achter, geloof ik, hè? Nee, vooruit. Kijk hoor, waar je uit. Ja, Jos, kan je even wat zeggen? ik zeg even wat. Dit Iets zijn meer? de afleveringen gelijk voor de hele maand januari. Oké, dus stop. Ben je er klaar voor, Jos? Ja hoor, laat me komen. Bedankt, maar nog wel steeds goed weer brengen, hè? Dat wel, hè? Dat Oké. wel, hè? Dat wel. Tja, ik had gedacht naar die ene ring, het begin van een glanzende carrière, hè? Op mijn leeftijd nietwaar. Nog even een paar jaar hier de ring in ritme steken. Leo de Visser had me al uitgenodigd om op 11 augustus mee te doen hier bij het ringrijden. Maar helaas, het zit er niet in. Met de staart tussen de benen zal ik dit dorp moeten verlaten. Tijdens de trainingen werd je gezien als een runner-up. Je werd gezien als Ja. iemand die kans maakte om de kampioenstitel in de wacht te slepen. En vooral door die Rinus. En ik heb, nu weet ik al, die Rinus die moet ik nooit een weersverwachting laten maken. Want zijn voorspellingen die zijn niet best. Vorig jaar beleefden we de warmste september in tenminste 300 jaar. Ook in 1949 en 1999 was september zeer warm. De allerkoudste september, maar dat is al een tijd geleden, kwam voor in 1912, toen de gemiddelde temperatuur in de beeld nog geen 11 graden bedroeg. Fijn weekend, ja, sorry. Shit, we waren bijna. Dan pakken we hem even op vanaf dat je weer in beeld komt, Jos. Ja, dat laatste stukje Oké, nog. Even. en dan kan je Ja, niet, dan kan ik hem ook laag houden. Oké. hè? Ja. Ja. Even een momentje. Oké, loopt. De allerkoudste september, maar dat is al een tijd geleden, kwam voor in 1912, toen de gemiddelde temperatuur in de beeld nog geen 11 graden bedroeg. Prettige avond en tot morgen. Hier is de micro. Jos, Ja, Erik. als we je zouden bellen en we zouden je vragen of je meedeed aan ringcreëren met de sterren, wat zou dan je reactie wezen? Ik zou het onmiddellijk doen. Direct weer? Direct weer, ja. Ondanks de uitglijders en het ongeluk van Ondanks morgen? de uitglijder, ja hoor, nee. Want ik heb gezien hoe goed het later ging. Daar in Koudekerke zaten de overige deelnemers allemaal prima op het paard. Ze staken, nou, redelijk goed. Er zijn ringrijders die het minder doen. Dus ik zou het toch wel een keer willen proberen. Ja. En de sport, het ringrijden, ben je daar anders tegenaan gekeken? Nee, want dat heb ik al heel lang gezien. Ik woon al meer dan 20 jaar op Ritten en 3 keer per jaar is het op het dorp ringrijden. Nee, erg leuk, maar dat het ook wel ja, een sport is en wel behoorlijk pittig is nog. Dat is wel zo. Ja. Ik dank je nogmaals hartelijk voor je deelname. Graag gedaan. En leuk om je eens bezig te zien. Tot ziens. Dag. We gaan weer.